Nós mais trabalha que tempo. E naturalmente todo o desenvolvimento de tecnologia estamos também com diferentes departamentos, diferentes instâncias, mas também com certa adaptação. Qual é exatamente o que está passando agora aqui na Enya? Trend Alert Bonus Tip. Wereldwijd zien we ontwikkelingen op technologisch gebied die ook de financiële sector raken. Zaken zoals skimming, hacking, identiteitsroof, witwassen van geld. Het zijn allemaal zaken die vroeger niet voorkwamen of veel minder voorkwamen, maar waarmee je steeds meer wordt geconfronteerd. En om te voorkomen dat klanten van ons slachtoffer worden van dit soort praktijken, is het nodig om de goede controle te hebben. En zo'n controle is onder andere mogelijk als je gedetailleerde informatie hebt van je klanten, om zo te kunnen checken bij elke transactie of deze ook te relateren is aan de juiste klant. En je doet dit omdat de wet en richtlijnen van de centrale bank dit van ons eisen. En eisen dat alle dossiers correcte en actuele informatie bevatten van onze klanten. En om dat te realiseren vragen wij dus ook aan onze klanten medewerking om ons de correcte en actuele informatie te verstrekken, zodat we de dossiers kunnen actualiseren. Dus als je het goed bekijkt is het ook nadrukkelijk in het belang van de klant zelf. Para registrar el cliente mestre de 13 cierto documento y, si estaba en cambio de adres, también un recibo de utilidad. Dat houdt in dat elke klant een geldig ID moet overleggen. Dat kan zijn een geldig paspoort, cedula of rijbewijs. En voor bedrijven geldt nog een uittreksel van de Kamer van Koophandel, de statuten en een aandeelhoudersregister. Het kan op verschillende manieren. Men kan persoonlijk langskomen om hier een kopie te laten maken. Maar als de klant dat wenst, kunnen we ook langskomen bij de klant thuis. Er wordt ook wel eens gevraagd of aanleveren via internet mogelijk is. Dat kan niet, omdat wij een kopie van het origineel moeten hebben. En hoe sneller wij de documenten ontvangen, hoe beter het is voor zowel de klant als voor Enya. Wij registreren de ontvangen documenten in onze cliëntendatabase en filen dit in het dossier, conform de eisen van de wet en richtlijnen van de centrale bank. En aan de hand van de informatie die we hebben, doen wij dus ook zaken met onze klanten. Enya te garantiza a privacidade do cliente. Para atender seu cliente não comece a registrar na mesa de forma mais eficiente, Enya te queda a primeiro dia, entre 2 horas com 1 hora e meia. E te registrando de forma anche, Enya situada no Ruskin Boulevard, te espera de melhorar o serviço ainda mais.